op een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Jim de Remus. Vergeet geen blauw duimpje omhoog te doen. Vergeet hier onderaan niet te abonneren op mijn kanaal. En ja, jullie zien het hieronder. Jawel, de Q&A 11/01/2021. Oké, we zijn redelijk wat binnengekomen, ook op Discord. Dus ik ga tot kwart na het beantwoorden en dan ga ik gewoon verder doen. Hier, van die rol. Ik weet het nog altijd niet. Dus ik heb er echt op zitten nadenken. Ik ken haar dus. Ik weet het dus niet. Dan Kevintje, elke fan. Ja. Wanneer mag Chairpal Chefke terug in Discord? Hij is geband, dus hij is er terug op. Is genoeg gewaarschuwd geweest en wist ook dat dit zijn laatste kans was. Daar heeft Brent ook wel gelijk in. Edmond Farsi, kan jij zeggen in de QQQQQ? Frans zeggen. Frans zei Frans tegen Frans in het Frans, maar dat is geen Frans zei Frans tegen Frans in het Frans, want Frans in het Frans is Francis. Amai. Nederlands en Engels. Mopke. Dit was eerder een vraag naar de CEO toe over wanneer hij mag terugkomen, als hij ooit mag terugkomen. Ik ga sowieso zeggen, dus Chairpal Chefke heeft nu echt de allerlaatste kans. Dan Danny van Hamel, is uw relatie stabiel? Opnieuw die vraag. Nee, ik ga sowieso zeggen, het gaat redelijk goed. Niet heel goed, maar redelijk goed. Ja, ik ben pas wakker. Dat is een flinke tonbreker, zeg. Zegt Dragon Master. En dan Edmond Farsi. Ha, dat zijn ene goede Fransie. Dan Ad Dragon Master. Dan Edmond. Ja, is ene Vlaamse tongbreker over hem te lachen. Even de Belgisch Wallens. Dan Benny van Maget. Wat is uw twee favoriete zuivelproducten na rijst? Oh. Macaroni met macaroni. En dan weet ik het niet. Nog een zuivelproduct. Oeh, ik weet het niet. Dus ik heb al nog wel eentje genoemd. Eventjes serieus, hoe gaat het echt nu met u? Geloof je in de duivel? Dan bedoel ik niet zeker de rode duivel. Geloof ik in de engel, Ellen en de duivel? Ik weet het niet. Ik denk het niet. Omhoog, want er is geen leven na de dood. Punt uit. En dan, kun je dat liedje van Psycho den Duivel nog eens zingen? Ik ga dat eens even opzoeken. Nee, dat gaat niet, want anders heb ik copyright claims. Sorry. Oké. Dan Vlaamse strijder at Psycho TV. Wanneer komen er studiogasten? Binnenkort. Is uw relatie stabiel? Prachtboef. Wel, wekelijkse rekenoefening zonder te spieken. Wat is de vierkantswortel van 25? Dat is 24. Dat is 6, zoveel. Horny corny. Ik denk 3. Kan je die ideeënbus eens overlopen in deze video? Eens even kijken. De ideeënbus. Daar is al redelijk ook al veel gezegd geweest, dus dat ga ik straks nog eens overnemen. Ja, ik ga ook meerdere dingen doen, zoals ik ook wat jullie hebben gezien in mijn vorige vlog nu. Dat ik. Oh, wacht even, hè. Finish. Dat ik. Toch al iets extra's al heb gedaan, ook bij mijn ouders thuis. Dus bij deze. Dan. Dan. Heb gezien dat Atloris zijn naam verkeerd op de website staat onder de leden. Oké, ja, ik ga het zelfs dan straks veranderen. Misschien is Loris wel de juiste en heeft Loris zijn naam verkeerd geschreven op Discord. Dus dan noemt Loris eigenlijk Loris en niet Loris. Kan ja. Kan niet. Ik heet Loris. Bij deze, dankjewel voor de aanpassing. Ik ga dat gewoon nu doen. Hè.
Kan ik dat nu nog goed doen? Hè? Dus dan ga ik daar heel snel ook bij de ledenpagina veranderen. Zie je zo snel dat ik daar naartoe ga? Oei. Eentje terug, lid worden. Dat moet met een U zijn, hè? Ja. Voilà, bij deze is het aangepast. Live in de Q&A, een aanpassing op mijn website. Toppie. Oké. Wanneer nog eens het chatten met de fans livestream? Ja, dat is ook nog een goede Benny, dus dat gaan we zeker ook nog eens doen. Hoeveel truien heb je al gekocht van je collectie van 500 truitjes? Dat hou ik altijd geheim. Sorry. Wat zal de fanmeeting inhouden? Wat gaat er allemaal zijn? Jullie kunnen daar drinken. Er gaan ook consoles aanwezig zijn. Waar jullie dan eens even op de PlayStation 1, op de PlayStation 2, dus echt retro gaming kan gaan doen. Op die LAN party en al. Als het doorgaat in februari, maar wij vrezen er weer al voor. Omwille van de klote corona maatregelen dat het weer al niet mag doorgaan. Ik stel voor om een zuipwedstrijd te houden op een fanmeeting. Nee, daar ga ik sowieso nooit mee beginnen. Een zuipwedstrijd. Nee. Dat loopt altijd verkeerd af. Als Kevin meedoet, durf ik niet. Adkiever. Ha, zegt Brent. Ja, met Kevin erbij kennen we meteen de winnaar. Ha, dan Benny. Gisteren was er herruis tussen de grote aantallen herres en Herstappen. De herres van de Herstappen zijn gekend om vaak herres te ontwikkelen. De herres werd echter snel de kiem gesmoord omdat de herres moe werden van altijd herres te maken. Haha. Dani, valt een ei onder groente of fruit? God, dat weet ik niet. Ik denk zelfs niet onder groente en fruit. Cheerbos Chefke, als je je morgen zou overlijden, zou je dan tevreden zijn met je leven? Ja, ik ben sowieso al tevreden van mijn leven. Wie inspireert jou? Dat is Enzo Knol. Waarom sta je elke dag op? Wat is jouw motivatie in je leven? Om te gaan te werken? Om toch onder de mensen te zijn? Is mijn naam nu al veranderd? Nu wel, ja. Danny, kunnen blinde mensen hun dromen zien? Ik denk het wel. Met hun gedachten kunnen ze dan ook beelden opwekken, denk ik. Cheerpals Chefke, wat is jouw definitieve definitie van succes? Ik heb, mijn kanaal is eigenlijk niet zo'n echte succeskanaal, maar wat ik al heb bereikt, ben ik wel al blij om. Hoe lang is jou nu, is direct of kan dat de dag zijn? Dat weet ik niet wat je daarmee doet. Hebben jouw dromen een diepere betekenis? Ja, allemaal van ook zo gelijk mijn opa, daar droom ik ook nog soms van. Die is ook heen gegaan en al, en daar droom ik ook nog regelmatig van dat die nog bij mij is. Stel je zou de loterij winnen, hoe zou je de dag er dan uitzien over 5 jaar? Echt, Psycho TV, super dat die aan het draaien is. Merchandising dat ik dan aan begin te verkopen aan Volleté, giveaways dat ik ga doen dan, noem maar op. Waar houd je je aan vast? Wat houd je tegen? Niks hou ik mee aan vast. En wat houd mij tegen? Niets. Als je je leeftijd niet zou weten, hoe oud zou je jezelf dan schatten? Rond de 30. Geloof je in de liefde op het eerste gezicht? Ja. Mensen zeggen dat het leven te kort is. Waarom doe je zoveel dingen die je niet leuk vindt? En vind je zoveel dingen leuk die je niet doet? Dat is ook nog een hele goeie. Ja, dat is een hele goeie. Dus ik leef echt heel graag. Man, Cheerbos Chefke, ik heb veel vragen. Wat is de echte reden dat jij de goede daad verricht? Voor de andere mensen te helpen en de veiligheid staat prioriteit op nummer 1 bij mij. Dus daarom dat ik heel veel goede daden verricht. Werk je om te leven of leef je om te werken? De tweede. Ben je beter in haten of liefhebben? Liefhebben. Zou je liever al je herinneringen verliezen of liever nooit meer nieuwe herinneringen kunnen maken?
zo de oude herinneringen wil ik wel blijven bewaren, maar ook wel de nieuwe herinneringen wil ik wel ook wel hier in plekje wel bewaren. Daarom bestaat ook YouTube om leuke momenten, als je leuke momenten beleeft en al dat ook op camera vastleggen en dat ook dan op YouTube gooien. Oké, hoe meet je succes? Dat weet ik zelf ook niet. Kan een baby zwanger raken als je seks hebt tijdens de zwangerschap? Nee, Danny, totaal niet. Karen vermagert. Ik ben Waren. Of Karen. Kate heet niet meer. Oké. Danny van naam. Waarom zijn foto's rechthoekig terwijl een camera rond is? Dat is ook een hele goeie, dat weet ik niet. Gebruik wat meer straattaal in je video's, zoals Donny, Bonky, Barky. Oké, dan. Zo, heb je weer wat vraagjes. Kijk uit naar de reacties. Ik ook, word integraal een lange Q&A. Ja, ik ben al 11 minuten al bezig. Geloof je? In 1919 viseerde de Krophouwers wel. Oké, samen tot welke designingstatuut? A, dat weet ik niet. Ik denk B, ik heb nog niet geopend. B, ik ga er nu op klikken. En het was A. Waarom zijn er nog steeds apen als de apen zijn veranderd in mensen? Dat hangt van de natuur af, vind ik. Waarom noemen mensen de maan soms nieuwe maan als de maan heel oud is? Ah, dat is als je de nieuwe maan is, als je de volledige maan terug volledig ziet, dan noemen ze dat de volledige nieuwe maan. Omhoog van... Ja, die gaat eerst wel helemaal rustig terug weg, dan komt hem rustig terug bij en dan is hem volledig terug rond en dan heb je de nieuwe maan. Voilà. Waarom is vrijdag geen vrije dag? Dat weet ik ook niet, maar bij mij is vrijdag wel een vrije dag. Welk beroep zou je hebben als geld geen rol speelt? Wel, ik wil continu vlogs aan beginnen te maken, leuke dingen doen dan voor jullie allemaal. Dus bijvoorbeeld ook naar buitenland gaan, gaan zwemmen in bepaalde paradijzen en al. Dus, maar ik heb wel eentje op het oog. Ik heb eentje echt waar op het oog, die ik jullie ook ga geven van qua beelden. Maar ik wil daar nog even nog niks over zeggen. Maar ik heb eentje op het oog en die is hier niet ver vandaan. Welke vraag wil je dat de mensen stellen als ze jou voor het eerste keer ontmoeten? Hoe gaat het? Is het leven een computersimulatie? Dat zeggen de meeste mensen ook, maar ik geloof daar niet in. Wat kwam eerst, het kip of het ei? Daar heb je de vraag weer al. Ik geloof nog altijd de kip. Als twee gedachtenlezers tegelijk elkaars gedachten zouden lezen, wiens gedachten zijn ze dan aan het lezen? Dat is ook een goeie. Dat weet ik niet. Oh, die laatste vraag, man. Ik denk... Ja, dat is zo... voor te denken van... Error. Zeer goede vraagjes, Ad Horny. En dan Berend T. Bram. Bram, de brave broeder van... bebreelde, brouwende, Brielse Brigie, bracht zijn... bruin broekje en bril en brandbrief en een bruin gebakken gebroken broekje bros brood zonder brullen of brommen over de brede brug van Breukelen bij de bruiende bruid van bruisende brigader. Amai, dat zijn tongbrekers. Ping en pong gingen pingpongen. Ping pongde de pingpongbal naar pong en pong, pingpong de pingpongbal naar ping. Ja, dan moet je dat echt heel snel gaan lezen. Roof overvallen, vallen over, overal voor. Het valt voor dat bij een roofoverval een rover voorover, over een roverval valt. Maar een rover heeft het er wel voorover om bij een roofoverval voorover over een roof roverval te vallen, want voor de rover schiet er bij een roofoverval altijd wel wat over. Hahaha.
Zeg mensen, er zijn nog redelijk wat vragen. Ik kan die dus niet meer beantwoorden, dus ik stop bij BRNT. Dus daar ga ik deze avond nog wel mee verder. Maar er zijn wel redelijk wat vragen binnengekomen. Amai, wat is dat allemaal? Aangezien Dimi sinds kort ook Engels praat, zal ik een paar Engelse vragen opzoeken op het internet, maar ik weet niet wat die betekenen. Hopelijk zal Dimi alles beantwoorden. Dat is enkel tongue twisters voor de CEO. Die doet dat zeer graag. Integraal leuk. Dan, ik ga niet in het Engels beginnen. Wat betekent Q&A? Questions and answers. Dus ik ga sowieso dan niet van Engels beginnen, want ik kan geen Engels echt bespreken. Ik weet niet wat deze vraag betekent. Ja, hallo. Ja, oké. Okay. Dan Honey, geen idee, maar hier stel ik altijd mijn vragen voor, Dimi. Dat gaat een lange Q&A worden. Ik verheug me er al op. Ik heb gehoord dat Dimi de Discord wou bespreken tot 15 leden. Dus iedereen die achter de 15e plek komt, gaat eraf. Ik weet niet wat er waar is van deze geruchten. Is dit waar? Nee, dit is niet waar. Wanneer nog eens een superfan video? Wat hebben we nu eigenlijk extra's als superfan? Binnenkort nog eens een leuke chat bij mij. Livestream chat. Deze geruchten zijn waar, chefke. Pakt uw koffers maar in. Dat is niet waar, hoor. Zijn nog niet te goed uitgepakt. En het is al van dat. Wat is dat? Wat is er? Niets, Kevin. Jij moet u geen zorgen maken. Wat ha, heeft Dimi gezegd? Dat weet ik niet. De video moet nog opgenomen worden. Doe normaal allemaal. Jullie willen mij graag buiten, maar je gaat geen redenen hebben. En dan had je hier weer al iets Engelsachtig. Omdat Dimi zo fel bezig is met Engelse Engels tegenwoordig. Ja, ik ga dat niet doen met het Engels. Wat is het verschil tussen islammers en moslims? Niets. Want dat zijn allebei allemaal mensen. Je laat maar... Je moogt Loris schrappen van de ledenlijst. Haha. Vergeet de vorige. Zet Loris maar terug op de lijst. Eten vegetariërs tijgerpistoles. Dat weet ik niet. Kunnen we jou vertrouwen? Ja, want al het geld, bijvoorbeeld als jullie geld storten naar mij, wordt het ook integraal ingestort in Psycho TV. Doe eens een stream met de kijkers waar je samen bokken gaat drinken. Ik drink niet. Vragen geen ideetjes bij deze. Zou je jezelf goed de politie vinden? Ja. Wanneer koop je je eerste Porsche als ik geld genoeg heb? Wanneer doe je zoveel bloem in uw macaroni? Waarom eet je altijd met mond open? Je praat tijdens het eten. Hoe spreek jij corona, aka COVID, COVID-19 uit? Voilà, zo. In welke fase van consule denk je dat het kanaal Psycho TV zich momenteel bevindt en waarom? Dat weet ik niet. Dan heb ik hier een link gekregen. Hoe werkt een conjunctuur? Een conjunctuur geeft goed gaat het economie. Uh-huh. Ah, oké. Okay. Dat is iets over de economie, maar dat ga ik ook allemaal niet voorlezen, want dat is ook wel redelijk veel. Kan je alle woorden uit de moeilijke woorden eens voorlezen? Dat zal ik eens binnenkort eens doen. 4 plus 4 is 8. Plus 4 is 12. Plus 4 is 16. Is 8. Klopt het? Nee. Dit is er na... wat is er na de dood? Ik denk niks. Waarom heb je zoveel ruzie met Alice? Wij weten hier bitter weinig over. Ja, omwille van de geluiden. Wow, dragon. Stukje wiskunde. En dan ga ik nu nog gauw over toch nog naar de... kijken als er op YouTube wat vragen zijn gekomen. Melding voor Trackmania Nation. Super van PW. Respect TV. Hou je steek. B. Moet een thuisbespreking video maken. Ik kijk dat namelijk ook. Super van PW. Wat gaat die buurvrouw Alice eens aanpakken? Ik ben al een team aan het trainen. Dan vier antwoorden zijn erop gekomen. Wat is er met de buurvrouw? De heks maakt het leven van Dimi zuur. Dat klopt. Kan je zeggen in welke video dat Dimi het allemaal uitlegt wat ze doet? Nilium is enkel voor de echte fans. Ik ga daar ook wel eens integraal eens te goed eens over hebben. Maar niet hier voor mijn thuis, maar wel eens in de noten. Goed, mensen. Maar... Oké. Okay.
Dan koken met macaroni en kaas in huis. Daar zijn ook twee reacties op komen. Nice cooking vlog, Tendover. Thank you. Halfhand, maak eens paling in het groen, Dimi. Je kan een kookprogramma beginnen. Dankjewel. Dan CSGO Danger Zone, 0 reacties. Dan vlog 1041. 3 reacties, Tendover. The swimming pools are open, sure. Psycho, thank you. Can you translate the vlog for me? No. Dan is het te veel om elke vlog in het Engels te doen. Vlaamse strijder, minuut 50 tot 50. Geef je hier een shout-out naar je Turkse kikkers of wat? Waarom krijgen de Vlaamse fans geen shout-out? Ik wil een shout-out in de vlog. Kom aan, hey Dimi. Hashtag eigenvolk eerst. Hashtag linkerratten rollumatten. Hashtag stop islamisering. Hashtag free beer. Vlaamse strijder, bij deze hier een shout-out naar jou toe. Dan Trackmania met de fans, 0 reacties. Dan de Sims 4 livestream, 0 reacties. Installeren van Streamlabs, 0 reacties. Dan werken op mijn straat, 1040. Halfhand, Q&A, gaat het Cycle Team ook goodies uitdelen op de game events in 2021? Ik denk het nog niet, maar ik ga kijken als ik eens wel eens pennen of boekjes eens wel eens kan maken met mijn logo erop en die ik dan maar kan uitdelen op wel op een bepaalde event. Dimi, 0,50, je rijdt weer integraal hard op de linkerbaan. Kom aan, hey man, je houdt je verkeersregels als je niet te goed kan rijden, anders ga je meer ongevallen veroorzaken. Kom aan, hey man. Hashtag Dimi, respect. Erik Palmers, wat is een bulldozer? Dat is een grijpmachine die komt graven. Dan Trackmania United, Forever spelen met de fans, 0 reacties. The Sims 4, 0 reacties. They have the feed source, livestream, 1 reactie. Good live van Game Lark. Dankjewel, Game Lark. Thank you, Game Lark. Dan gespeeld op de PlayStation 1, 4 reacties. Doe nu maar sporten, duimpje omhoog, dankjewel. Vlaamse strijder Dimi, wanneer komt de OnlyFans pagina nu online? Deze is online. Ik kan niet meer wachten. Je belooft weer veel, maar komt er weer niks van. Zoals altijd, kom aan Dimi, herpak je. Hashtag, wij willen pikante content. Ja, hallo. Hey Dimi, ik zag je oproep over dat je mensen zocht met Streamlabs te werken. Zelf heb ik hier veel ervaring mee. Ik wil je gerust hebben geliefd met dat eerste reactie. En die heeft ook gemaild. Ik heb ook teruggemaild. En dan even naar de post. 1038. En dan alleen mensen. Tot straks. Vlog is gedaan. Echt geen kwaliteit vlog. 5 minuten. Saaie boelke. Ja, sorry. Privé cadeau, dat weten we al genoeg. Veel plezier bij je om het cadeautje op Dimitri uit te testen. Goed schoonmaken. Hey, oh my god. Hopelijk geef je het vanavond is goed aan bij je. Succes X. Ik wist dat Bea er iets mee te maken had. Echt vies dat Chris weg is door haar. Haha. Je had beter wel autovlog gedaan. Dat was de video misschien langer geweest. Echt een gemiste kans, Dimi. Jammer. Hashtag Vlaanderen weer van ons. Hashtag. Ja, oké. Okay. En dan Bakmak. Ik won serie. Zijn en daar beter is dan hier in België. Oké, okay, dan. Ja. Dan de vorige Q&A. Daar zijn 6 reacties op gekomen. Doe nu maar sporten. De livestreams waren leuk. Ga zo door met vloggen. Vlaamse strijder, Dimi. Knip je haren eens, hey man. Die trekt op niets. Ja, de kapper zit toe. Hè. Ik ga dat binnenkort laten doen. Je precies een staartje van achter, dat kan niet zo verder. Oké. Okay. Dan halfhand Q&A. Ga je ooit een baard laten groeien? Volgens mij zou dat goed staan. Soms laat ik dit even staan. Dus vandaag gaat dat ook weer vanaf. Dus dat is deze avond weer er vanaf. Halfhand, is alles nu terug goed met Chris? Nee. 2020 inderdaad een kutjaar, dankjewel. Maar voor Psycho TV eigenlijk een topjaar, dankjewel. Ik ga nu zo van vertrekken naar mijn werk toe.
want het begint er wat tijd te worden. Heel, heel, heel veel bedankt om naar deze lange Q&A te kijken van 25 minuten, man. Oh, oh, oh. En ik moet nu nog vloggen als ik op de baan ga. Dus ik zal zeggen, nu over naar mijn vlog. Oh, wacht even. Ik moet ook nog de lichten hieruit doen. Ik moet mij nog aandoen. Aandoen? Ja, mijn schoenen. Mijn werkschoenen. Allee. Tot straks allemaal. Hier net van de Q8 en de Shop & Go en de panels. Wat moet dat hier nog allemaal zijn? Dus Q&A, de lezen, panels zit hier. En dat klinkt ook. Maar ze doen het wel hoor. Ze doen het hier wel hoor. Echt waar. Brrr. Ik hoop dat jullie hebben genoten van de vlogs. En jullie zien het, ik heb mijn veiligheidsmaatregelen weer al aan. Ja, mijn mondmasker als ik onder de mensen kom. Ja, als ik een broodje ga bestellen, dan ben ik toch onder de mensen. Ja, ik was naar Q Music aan het luisteren. En even wachten tot die vrouw weer al door is. Die wordt zo voorbij zeker. En dan moet ik nu goed uitkijken voordat ik over kan. Kan ik niet over? Jawel, ik kan wel over. Ja, ik kan over. En dan ben ik onderweg naar Globachem. Dus daar moet ik weer vandaag werken, weer al wat ontstikkering doen, weer al wat bussen uit de doos halen en dan bestikkeren of al de dingen eraf geven. Maar dat zal ik jullie allemaal straks wel vertellen. Dus jawel, de vlog is weer al goed begonnen. Toppie. Zo mensen. Ik ben hier aangekomen bij Globachem, dus voor gaan te werken. Dus hier ga ik dan mijn 8 uur verslijten. En ja, het is ook geen beeldmateriaal kunnen maken. Dus dat weten jullie. Dus ik zie jullie allemaal straks terug dan. Hè. Dus dan kan ik ook weer op alles te goed vertellen wat ik heb gedaan. Allee, tot straks allemaal. Yo. Het is nog fijn donker hè, buiten. En als ik gedaan heb, dan zal het nog wel misschien nog wel wat licht zijn. Ik ben terug thuis van werken. Jawel, hopelijk hebben jullie ook genoten van de QQQQ. Beste mensen, ik kom nu pas uit de auto. Ik ga jullie al zeggen. Ik kwam om 15:15. En nu is het al 15:15. Ik heb dus redelijk een half uur in mijn auto gezeten. Er waren heel veel problemen op Discord. Je kunt nog altijd naar mijn Discord komen, hier onderaan in de beschrijving. Maar hou het alsjeblieft deftig, want daar zijn een aantal problemen geweest. Ik heb zelfs, ja, jullie gaan het nu wel al horen. En dan ben ik ook al langs geweest al bij de politie. Ja, ik heb dus de politie op de hoogte gebracht, omwille van dat we een hacker hebben op onze server. Dus zodat ik die post... Ongepaste foto's, ongepaste teksten en al. En ja, die bewijzen, die hebben we allemaal. En die worden integraal doorgestuurd naar de politie toe. Dus doe alsjeblieft zoiets niet. Of anders er, ja, had je je eigen in de miserie. En dat wil ik ook weer al niet. Dus wie het ook doet, stop er alsjeblieft mee. Want je werkt je eigen in de miserie. Mij niet. Echt waar niet. Ik doe mijn plicht. En mijn plicht is dat te melden aan de politie. Want dat zijn ongebruikelijke teksten, afbeeldingen. Noem maar op wat er is opgekomen. Ik wil u één ding zeggen. Ik ben er niet mee gediend. Ik ga het zo eerlijk toegeven. Ik ben er echt niet mee gediend. Zoveel miserie. Dat ik dat na dat ik juist met een zware werkdag, want ik heb vandaag met, jawel, met 10 liter bussen moeten sleuren. Dus ontstikkeren en dan ook nog soms eens bustikkeren. Dan ook nog waren op het laatste waren ook al die bussen ook nog eens nat. Dus ook nog eens afwrijven, dus droogwrijven voor het eerst kunnen te bestikkeren en al. Dus er is redelijk veel, ja. Ik heb vandaag veel verzet ook, want ik heb er onder beide 27 paletten verzet. 27 dus.
Maar nu mensen, ik ga nu ook even naar de kleine kamer toe, want jullie zien het alweer, ik ben weer al rond aan het lopen. Hè. En dat betekent dat ik naar de toilet moet. Allee, ik zie jullie allemaal straks terug als ik misschien bij Bea ben. Goed. Hallo kijkers, welkom op de allerlaatste fragment. Ik ben nu richting naar mijn thuis aan het rijden. Ik was nog even naar Bea gegaan om familie gaan te kijken natuurlijk. En dan nu, Sabine, om 22 uur, de livestream, jawel, de livestream, Psycho going to Trackmania, United Forever. Maar jullie moeten zelf dan een server zoeken waar ik dan mee in join. En dat ik dan, met jullie ga mee gamen. Dus ik zal zeggen, als jullie de livestream willen herbekijken, kijk het op mijn kanaal PsychoTV. En bij deze ga ik jullie nu laten. Vergeet geen blauw duimpje omhoog te doen. Vergeet hieronder aan niet te abonneren op mijn kanaal. Hieronder. En vergeet ook niet op het belletje te drukken. Dan blijven jullie op de hoogte wanneer dat er een livestream is. Of een mededelingsvideo. Of een vlog, ja, die normaal gezien altijd om 7 uur online moet komen. Probeer nooit te laat te zijn. Probeer het. En als het te laat is, mijn excuses. Ja, ik zit daar ook meestal dan mee in. Dan denk ik van, oh, ik sta mijn fans weer al teleur. Jawel, ik heb dat gevoel ook. Dat wil ik nog heel eventjes kwijt. Dus ik zie jullie allemaal morgen fris en wel ook weer al terug. En ik zal zeggen, als jullie naar de stream hebben gekeken, ik hoop dat jullie het hebben genoten van de Trackmania stream. Wow. Die reed wel sneller dan 70 hier. Dus de Trackmania stream heb genoten, dan ben ik daar ook wel heel blij om. Maar ik ga het ook nog een keer hier in de vlogs even melden. Alsjeblieft, reageer ook na de livestreams op die video's in de reactiebalk, dan kan ik dat ook nog eens nalezen. En echt waar, dan is dat ook leuker. En wanneer nog eens een praatvideo met de fans? Binnenkort. Binnenkort. Dus nu eerst Trackmania. Goed, allee, tot morgen allemaal voor een nieuwe vlog. En morgen moet ik maar een halve dag werken. Yeah. En ik zal dan morgen ook wel vertellen waarom. Dus ik zal zeggen, tune morgen ook weer al in op mijn vlog om 7 uur. Dan heb ik alles verteld wat er op die dag is gebeurd. Want het gaat een speciale dag zijn. Dankjewel.